De staking bij Prins wordt hield het gremietiger. 3 weken lang mochten de vrouwen van de actievierders nog spandoeken ophingen om haar een mooie moreel bij te staan. De doeken waren dit weekend terug de directie voorthellen. Verkeermedewerkers en inhierd personeel worden op het dat voor de productie inzet om zo de staking te breken. Dat viel heel vervelend, want wij zitten nog midden in de street en wij gaan nog steeds voor de opening houden van Prins Dokkum. En oors voor een goed sociaal plan. Er komt weer iemand aan, hè? Iemand die wel werkje wil. Hoe viel dat? Ja, dat vind ik heel erg jammer. Ja, ik ga werken. Ik sta hier niet achter. Niet achter de actie? Nee. En waarom niet? Omdat ik het een slecht plan vind wat ze nu gaan is. Dit kost heel veel geld waar ze nu mee bezig zijn. Ik heb hun standpunt wel begrepen, want zij mij het druk in. Hier komt correct weer in, die gaat ook weer aan het werk. Ja. Nou, die ga ik juist betrapen op onderkruiper. Want hij is geen bediende, maar hij ziet juist op een heftruck. En hij is bezig om een trailer te laden. Directeur Herman Oudijk van Prins Dokkum wil je het net voor de camera commentaar aan. Maar ze krijgt wel weten litten dat hij in die de verkeersmedewerkers en het administratieve personeel heftruckopleidingen volgelitten had om het productieproces terug te zetten. Het ging goed woord over voor de stakers, want hij vindt dat zij met haar actie het hele concern stikken meidje. Hij zei, 30 juni is wat mij onbelangrijk de einddatum van het fabriekje in Dokkum. En er leidt van het personeel een sociaal plan op tafel. Goed, dat is alweer terug de vakbonden, maar dit is het. En je maakt de meesten het mij dwang. Ze bieden 0,15 van een maandensalaris per tjestdier. En dat is vast te min bij zo'n bedrijf waar meesten gemiddeld 30 hier in tjenst binnen. Vakbonden en personeel hebben burgemeester Waanders van Dongeren deal vregen om te bemiddelen.